Twiesel zit mijn ingang van 1 april zonder huisdokter. Renate van der Meulen, de enige huisdokter in het dorp, sluit haar praktijk vanwege zoensredenen. Ik heb bijna 20 jaar in een niertransplantatie gehad. En dat kwam eigenlijk altijd hartstikke goed. Meneer doet het ik nog steeds super. Alleen nog, je moet zoveel medicine slikken. En daar kreeg ik steeds meer bijwerkingen van. En eigenlijk is het laatste jaar dat ik echt kwakkelie met mijn gezondheid. Regelmatig ziek ben en een protte vermoeid ben. Energie is er net meer. En dat maakt het eigenlijk dat ik de 4 dagen werkje die je net meer volhouden kan. Net sinds haar lichamelijke klachten koe van der Meulen de oorroene man dus terugwerken. Een vervanger nam haar een soort werk uit hand, maar rond het eind van deze maanden gaat hij weer voort. Dan is het al een keer onzeker, hoe komt het? En ik denk, ja, dan kan ik net meer de zorg garanderen die de meesten hier verzinnen. En hoe maakt het dan? Ja, dan moeten we toch zien als we het op een andere manier organiseren kennen. Ik heb oorlis gehad bij de huisarts hier in de omjouwing. Zo van ja, hoe kunnen we dit ompakken? En toen wie gelukkig de Westereen die zei van nou, we zijn bereid om die patiënten oer te nemen. En ik. Hielendal ophouden wie voor Van der Meulen geen optie. Daarvoor vindt ze haar werk veel te mooi. Ik ben gelukkig net zo ziek dat ik wel dan net meer werkje ken. En 4 dagen, dat slag het net meer. Het oude hier is echt best wel een beproeving west. En het had een proto van mij vregen. Dus ik ging eerst 2 dagen in de week werken. In de hoop dat mijn lichaam een beetje meer rust krijgt. En dat ik wat herstellen kan. Maar ik hoop eens dat ik dan mijn per maand 3 dagen in de week werkje ken. En dat het erop blijven kan. Ja, dokterin is zo leuk. Dat kan ik echt niet zomaar mee stoppen hier. Onder het personeel, waarvan een part van de Meulen volgt naar de Westereen, heerst het begrip voor het besluit van haar werkjouwer. Het is heel dubbel, want aan de ene kant begrijpen we natuurlijk de keuze die de huisarts maken had volledig. En we zeggen dat het net goed gaat, maar haar gezondheid. Maar ja, aan de andere kant, het is voor u jammer, maar voor de patiënten ook en voor het dorp. De dorpen die verliezen heel iets meer voorzieningen. En nou gaat de huisdokter ik nog voort. Dus dat betekent dat er dat er weinig oorbloed. Ik ben wel blij dat we de zorg wel garanderen kunnen. Dat we dat op peil horen kennen. Dus maar het is natuurlijk hartstikke sneu voor het dorp dat je net meer een eigen huisarts zit. Van der Meulen had nog bezocht een opvolger te vinden, maar is daar net in slagen. Ja, er is een huisarts te kwart. Heel Nederland heeft ermee te kampen. Friesland denk ik nog een beetje meer dan in de randsteden. En dan is dit een heel iets praktijkje. En als je zelf wel keuze hebt, ja, dan kan je beter een wat grotere praktijk aannemen. Daarnaast wordt het echt stimuleerd om in de wat grotere praktijken te werken. En dan ben je minder kwetsbaar. Je hebt dan maar collega's om je heen en je kan verantwoordelijkheden wat delen. Ja, dat het denk ik toch meer de toekomst. Ik vind een liedse praktijk heel charmant en eigenlijk het summum van de huisartsgeneeskunde. Maar er wordt in de rest van het land wat onderzocht. Hoewel het wat haar onbelangrijk wel wat langer door je mocht hier, zocht Van der Meulen mijn soort willen weer om op haar tijd in Twiesel. Ik denk wat me het meest bijbloot hier is de gemoedelijkheid. Ik viel me meteen thuis toen ik hier kwam. Ik had het idee dat ik heel welkom weer dat de patiënten er blieb mij weer dat ik hier kwam. De medewerkers die hebben me heel goed ontvangen en we hebben gewoon een heel mooie tijd gehad, maar gewoon de gemoedelijkheid, dat is het.